Ze keken. Echt, was echt gezellig. Echt waar. Maar deze man, die wil me claimen. We gaan niet claimen, toch? Dat kan toch niet? We kunnen toch niet claimen? Maar wacht. Oh nee. Je zou eerst praten, dan komen de vragen. Ja. Oké, sorry. Nee, kijk. Ik weet, hij vindt me echt leuk. Ik heb hem ook echt verwend. Maar dat doe ik bij iedereen die in mijn huis komt. Als jij hier komt, dan voel je je als een koningin of een koning. Want ik regel alles voor je. En ik hoef er niks voor terug. Snap je wat ik bedoel? Dat ben ik. Zo behandel ik mijn mensen. En, oh my god. Mijn stem, hè. Ik moet even iets pakken. Maar Lucy, wat is er voor onderbreking? Ga verder. Ja. Ik hou het spannend, toch? Spannend houden. We hebben dat filmpje al gezien, we willen alleen maar jouw gedeelte van het verhaal.